Ljouwert is een poppodium rieker, magneet. Roel Meijer en Peter van Beets willen elke maand optredens organiseren in de popbunker in Ljouwert. Joen giezen wat eerst los. Zo'n neushoorn, dat doet het voor mij gewoon niet helemaal. Omdat er gebeurt sowieso heel weinig, alles is donker. Dus het ziet er gewoon gesloten uit. Het lijkt op een ziekenhuis, ik vind de sfeer niet leuk. Er wordt enorm veel geld ingepompt, terwijl er eigenlijk alleen maar andere dingen wegvallen. Je hebt helemaal niet zoveel geld nodig en je hebt niet een heel plan nodig als je maar gewoon, weet ik veel, de contacten gebruikt die je hebt en gewoon wat gaat doen omdat je dat vet vindt. Ja. Het kan ook gewoon in een garage zijn van een vriend of zo met wat bekende bands van vrienden. Er is sprake van 50 tot 60 man. De bands zullen betalen voor het entreegeld en de eigenaar stellen de popbunker beschikbaar. Roel en Peter hopen je oren te inspireren om ik soorten van lietschalige optredens te organiseren. Ik denk wel dat het heel belangrijk is dat kleine initiatieven met ondergrondse bandjes en wat laagdrempeligere shows ook heel erg belangrijk zijn. En dat dat ook bij een stad hoort die zeg maar een soort van bloeit of zo.